Namaste. Goedenavond. Weer online, maar niets minder met net zoveel liefde, aandacht en passie als dat jullie hier zitten. En ik hoop ook dat deze les jullie vrede zal brengen. Want natuurlijk is het een week voor kerst en gun ik jullie dat. Ik heb in de diffuser een hieke. Hieke is de cozy blend, dus waar je lekker gemoedelijk en fijn voelt. Het is een zachte blend, maar toch met zo'n prikkeling. Ik vind het heerlijk om deze thuis in de diffuser te hebben, lekker dekentje over. Maar we hebben ook een speciale holiday blends. En dat is bijvoorbeeld de Holiday Joy. Nou, die zegt het al, die is upliftend en geeft je vreugde. En ik heb ook de Holiday Peace. Nou, peace, vrede, hoe mooi is het om die te gebruiken tijdens de kerstdagen. Dus wat je ook fijn vindt, de Holiday Joy of de Holiday Peace, het is fijn. Aan het eind van de les zal ik jullie een kaart die je mee kan nemen gedurende de week, de fluistering van de liefde orakelkaarten, zal ik jullie horen. Voor de rest heb ik twee heerlijke meditaties die natuurlijk over vrede gaan, zo voor de kerst. En hoop ik jullie mee te nemen naar een fijne les waarin je de stilte en de vrede kunt ervaren. Ga lekker genieten, zorg dat je even comfortabel komt liggen. Dus als je dit gaat kijken, kun je natuurlijk het beeld nu even uitzetten. Maar je mag hem ook lekker aanlaten wat je zelf prettig vindt. Ik heb voor jullie speciaal mijn kerstoutfit aan om helemaal in de sfeer te komen. Anders had ik die natuurlijk aangehad als jullie hier waren geweest. Dus kom lekker bij jezelf in dit moment. Er is geen ander moment dan nu en jij mag even komen liggen. En maak het jezelf comfortabel met een dekentje, een kussentje of wat dan ook nodig is. Zodat je helemaal bij jezelf kunt komen voor deze fijne les voor kerst. Zorg dat je comfortabel genoeg ligt en dat je niet wordt gehinderd door lichamelijk ongemak. Terwijl je nu zo lekker ligt en helemaal comfortabel, je wordt niet gestoord, neem ik jullie mee naar de beginontspanning. Doe je ogen maar lekker dicht en ontspan je lichaam. Laat alles maar los of slap worden. Je ademt in en op een uitademing laat je je gedachten gaan. Je ademt in en op die uitademing laat je je gevoelens of bezigheden gaan. Je ademt rustig in en op die uitademing laat je alle spanning gaan. Kom zo rustig bij jezelf. Leg je handen lekker op je onderbuik bij je navel. En voel op die inademing dat je buik omhoog komt. En op die uitademing dat je buik weer neerdaalt. En blijf zomaar even liggen. En laat zo alles los. Je benen los. Je romp los. Je armen los. En je hoofd. Jij hoeft alleen maar te zijn in dit moment. En ik neem jullie mee naar de meditatie die heet De Wens. Stel je maar voor dat je bij de kerstboom zit. Wat een prachtige lichtjes en ballen in alle kleuren die jij je maar kunt bedenken. De slingers glimmen en de piek staat hoog in de boom. Hij reikt bijna het plafond.
Het is een heerlijk plekje om even te gaan zitten. Het is donker. Je kijkt naar buiten. Je kijkt naar de hemel. Je ziet er allemaal sterren aan de lucht. Ze stralen voor jou. Bekijk ze maar even heel aandachtig. En dan ineens zie je een vallende ster. Je weet wat dit betekent. Je mag een wens doen. Wat zou jij wensen? Misschien iets voor jezelf. Misschien iets voor een familielid of een goede vriend of vriendin. Of misschien wel voor de wereld. En hoe zou het zijn als die wens zou uitkomen? Hoe zou jij je voelen? Adem nog een keer wat dieper in en uit. Je hele lichaam. Geniet van dat de wens is uitgekomen. En zo hoef jij alleen maar te zijn in dit moment. Er is geen ander moment dan nu. Je ademt rustig in en uit. En het is goed. Het is vrede. Het is. En jij ademt in en uit in dit. Het is. Je ademt rustig in en uit. In het is. En zo laat je rustig de meditatie los. En jij voelt hoe het is om te zijn. Wil ik je vragen om rustig weer wat wakker te worden. Probeer zo heel rustig maar even je lichaam helemaal in het hier en nu te brengen. Misschien wil je je uitrekken, zodat je echt helemaal wakker wordt. Misschien wil je jezelf aanraken. Doe wat nodig is, zodat jij lekker wakker wordt. En kom dan rustig zitten in kleermakers. En terwijl je nu zo lekker zit, misschien kun je ook thuis op een meditatiekussentje zitten, zodat er wat minder druk op het bekken komt. Maar misschien wil je ook wel gewoon op de grond.
Voel dan zo die ontspannen schouders, ontspannen gezicht en rechte rug. Het is alsof er een koord zo boven je hoofd zit en er wordt aan getrokken. Zo die lust van binnenuit, zodat je geen holle rug hebt. En dan adem je zo van je stuit tot aan je kruin en van je kruin tot aan je stuit. En adem je rustig in. En dan op die uitademing breng je langzaam de kin naar de borst. Laat hem steeds een beetje meer zakken en voel maar hoe de rekking achterin wat toeneemt. Adem je rustig in, je brengt je hoofd in het midden. En op een uitademing duw je die kin zachtjes omhoog en voel je zo de rekking in de hals. En adem je rustig in en breng je hoofd in het midden. En breng dan langzaam je hoofd naar rechts en draai niet verder dan voor jou goed voelt. Dan adem je rustig in en breng je hoofd in het midden en op een uitademing breng je je hoofd naar links. En adem je rustig in en dan breng je je hoofd in het midden. Breng dan je rechteroor naar je rechterschouder. En voel maar die strekking aan de linkerkant van de nek. En adem je rustig in, breng je hoofd in het midden. En breng je linkeroor naar je linkerschouder. En voel nu de rekking aan de rechterkant. En adem je rustig in en dan breng je hoofd in het midden. Dan adem je rustig in. Wees je schouders gewaar. En breng dan die schouders op een inademing omhoog. En op een uitademing rustig naar beneden. Inademend omhoog. Uitademend naar beneden. Inademend omhoog, uitademend rustig naar beneden. Dan adem je rustig in en dan breng je langzaam je armen omhoog. Strek je armen maar uit en voel je rechterrug. En adem je rustig in en op een uitademing buig je naar rechts. Open die linker flank, voel het maar helemaal strekken. Dan adem je rustig in en op een uitademing buig je naar links. Voel de rechterkant, voel het maar helemaal strekken. Dan adem je rustig in en kom je in het midden. Adem dan rustig in en draai dan naar rechts in die bovenrug. Adem rustig in, kom in het midden en adem uit naar links. Adem in, kom in het midden. En laat dan rustig de armen weer zakken tot op schouderhoogte. Breng dan je rechterarm voor je, je linkerarm achter je en kijk mee over je schouder.
adem je rustig in, breng jezelf in het midden. En wissel om, linkerhand voor, rechterhand in het midden achter je. Kijk over je schouder. En adem je rustig in en dan breng je jezelf in het midden. En kijk dan even hoe zo je rug voelt. Je kunt zo even wat rondjes draaien om echt even die rug aandacht te geven. Misschien voel je spanning in die rug, misschien voel je ontspanning. Maar het maakt niet uit, alles is oké. Het is zoals het is. En jij mag voelen hoe dat voelt. En als je net als ik op een kussen zit, doe je het kussen onder je vandaan. En zo mag je even je linkerbeen over die rechter brengen. En even zo lekker die knie naar je toe. Voel zo die strekking in die bil. En uiteraard doen we hem andersom. Kom weer in kleermaker zitten. Maar breng nu je rechterbeen eroverheen. Trek hem lekker naar je bil. Voel hem hier. Dan adem je rustig in en dan laat je hem. Dan strek je je been even uit. Misschien wil je even schudden. Volgens mij zijn we lekker warm voor een fijne les. Ga ervan genieten. Breng je voeten maar opzij. Ik doe even mijn mooie kerstsokken uit. En als je dat thuis ook wil. Ik vind altijd het fijnst yoga te doen op mijn blote voeten. Maar misschien vind je het wel prettiger om je sokken aan te houden. Maar je hebt wel meer grip op je blote voeten. Plus dat je meer aardt. Dus je bent meer verbonden met de aarde. Je bent wat meer gegroeid. Breng dan je voeten maar naar achteren. Ook zo even, misschien zo doen. Dat is misschien wat makkelijk voor jullie te zien. En zet je tenen in de mat. En breng dan die billen maar naar achteren. En voel dan even zo die voetzolen. En zet je je handen dichter bij je knieën en duw jezelf op de hurken. En adem je rustig in en dan strek je je benen uit. En voel dan zo die intense strekking aan de achterkant van de benen. Wees je bewust. En dan adem je rustig in. Breng je handen op je scheenbenen. Maak een rechte rug. Breng je schouders naar je heup. Maak dan een zachte rug en kom langzaam wervel voor wervel maar omhoog. Zodat je helemaal lekker staat. En dan kom je zo op je voeten staan en besef je hoe je voeten voelen. Misschien kun je even wat heen en weer gaan, zodat je echt lekker kunt voelen hoe het is om op je voeten te staan. Je kunt ook die zijkanten lekker meenemen en wees je bewust van het aarde. En kom zomaar rustig op je voeten staan. Dan gaan we naar de berg. Wat je daarbij doet is dat je je gezicht ontspant, je bovenlichaam ontspant en je onderlichaam aanspant. Dus je ademt in, je trekt je knieschijven wat omhoog, je spant je billen aan, de onderkant van je buik, maar de rest is ontspannen. Je focust op een vast punt voor je. En zo sta jij in de berg. Adem je rustig in en op een uitademing laat je zo langzaam de spanning los. Dan adem je rustig in en dan breng je je armen omhoog. Strengel die duimen ineen, die handpalmen tegen elkaar aan. Dan adem je rustig in en op een uitademing breng je je maakt eerst de adem volledig, excuus. Je ademt in van onder in de buik tot boven in die longtoppen. Ik zat ondertussen te kijken, die kon je misschien niet helemaal mijn armen, dus toen doe een stap naar achteren.
Maar als jullie mijn handen niet kunnen zien, weet dat ik mijn duim ineen heb gestrengeld en de handpalmen tegen elkaar aan. Adem nu volledig in van onder in de buik tot boven in die longtoppen. Voel dat je langer wordt en laat nu op die uitademing die schouders zakken en neer in het bekken. Adem dan normaal in. En op een uitademing buig je naar rechts. Kom je in die mooie halve maan. Je maakt eigenlijk een mooie halve maan. Voel die strekking in die heupen tot aan het puntje van je vingers. Hou die schouders op één lijn, dus ga niet naar achteren of naar voren om de buiging makkelijker te maken. En adem je rustig in en dan breng je jezelf weer in het midden. Adem dan uit, breng jezelf maar naar links. En voel nu die mooie halve maan aan de andere kant van je heup tot aan je vingers is gestrekt. Misschien kun je zo op die inademing nog wat verder strekken en op die uitademing die weerstand wat loslaten. En adem je rustig in, breng jezelf in het midden. En duw dan je bekken naar voren en je lichaam naar achteren. Die uitademing, de mooie halve maan achterwaarts. En ga je niet verder dan voor jou goed voelt. Luister goed naar je lichaam. Kijk zo mee omhoog. En adem je rustig in en dan breng je jezelf weer in het midden. Adem weer volledig in, van onder in de buik tot boven in die longtoppen. En adem uit, laat langzaam de armen naar beneden gaan. En voel dan zo even hoe het voelt in die flanken en die bovenrug, die schouders. De volgende oefening is een balansoefening, dat is de boom. Die kan lastig zijn, zorg misschien dat je iets om je heen hebt waar je net even aan kan vasthouden. En zorg dat je grip hebt in ieder geval. Wat je doet, je ademt in en je brengt je rechtervoet tegen je linkerbeen. Je zet hem daar neer en je zet hem eigenlijk als ware op slot. Dan breng je je armen omhoog. Zet ze lekker tegen elkaar aan. Maar misschien wil je ook wel je handen voor je borst doen. Of je handen in je heupen voor de borst. Of omhoog. Adem zo rustig door, de knie is opzij, je standbeen ligt gebogen, je spant je buikspieren en je billen aan en je focus op een vast punt voor je. Dan adem je rustig in en maak hem maar even zo mooie ster van en kom rustig terug. Dan kun je heel goed het verschil voelen tussen je rechterkant en je linkerkant. Dus gaan we zorgen dat je gelijk bent, breng je gewicht nu op je rechtervoet. Doen we hetzelfde aan de andere kant. Je ademt rustig in en je brengt zo je linkervoet tegen je rechterbeen. Zet hem vast. En heb je balans gevonden, breng dan je armen omhoog. En als dat niet fijn is, doe je ze voor je borst in namaste of in je heupen. Vind je het niet fijn om die voet zo hoog te doen, zet hem dan in ieder geval tegen je kuit aan. Maar breng zeg maar niet je voet tegen je knie aan, want dat vind je knie niet fijn. Dus probeer dan echt je voet dus boven je knie te doen of onder je knie. Is dat nog te intens, kun je altijd de flamingo doen, dus je knie gewoon omhoog. Of de zijwaartse benen. Je kunt altijd een yoga houding aanpassen. Je ademt in en op een uitademing laat je je armen via de ster terug. Je been terug en voel maar even na.
volgende oefening is een ademhalingsoefening. Daarbij zet je je voeten iets wijder uit elkaar. Het is een grote cirkel. Dus eigenlijk maak je een cirkel van je lichaam. Daarbij is het belangrijk dat je je armen tegen je oren aanzet. Dus je ademt rustig in en je brengt je armen omhoog. En ze zijn zeg maar in het verlengde van je lichaam. En je bovenarmen, die kun je eigenlijk zo tegen je oren aanklemmen. Dat doen we niet, maar dat is wel de houding. Je knieën zijn licht gebogen. Je ademt rustig in en je draait je bovenlichaam naar links. En op een uitademing ga je naar beneden. Je armen blijven langs die oren. Merk je dat je hoofd verder naar beneden gaat of je armen. Breng hem weer terug, stop daar en ga dan naar de andere kant. En adem je in en je brengt jezelf weer omhoog. Draai weer naar links. Adem uit naar beneden. Adem in naar links. En omhoog. Adem uit naar beneden. En adem in omhoog. Laatste keer deze kant. Adem uit. En adem in. En kom dan in het midden. Maar dan wisselen we de kant om. Adem dan in, draai naar rechts. Adem uit naar beneden. Adem in omhoog en hou die armen langs die oren. Adem uit naar beneden. Adem in omhoog. Adem uit naar beneden. Adem in omhoog. Laatste keer. Adem uit. En adem in. Kom weer in het midden. Laat op een uitademing rustig je armen zakken. En dan kun je zo wat vermoeide schouders voelen. Maar je kunt ook zo voelen dat je heupen de aandacht hebben gekregen. Door de draaiing en de adem. Je zet je voeten weer bij elkaar. En zo kun je een beetje zo die heupen nog wat heen en weer bewegen. En ik zeg altijd, laat alles los wat er op die heupen zit. En ook de andere kant op. Dan kom je naar het begin van de mat en zet je voeten zo goed in een kleine spreidstand neer. We gaan naar de downward facing dog, oftewel de neerwaartse hond. Ik moet niezen. Ik hoor jullie gezondheid zeggen, dankjewel. Dan adem je rustig in en je brengt je handen naar beneden en zet ze maar voor je voeten neer. En breng dan je handen zo langzaam net iets voorbij de schouders. Je voeten zijn op de tenen. Je brengt je gewicht wat op je handen, zodat je nog meer op die tenen komt. En wat je nu doet, is dat je je hoofd richting, of tussen je armen richting je knieën buigt. Je knieën zijn wat licht gebogen. Je duwt die hakken naar de grond en je hoofd naar de knieën. Nu zou je stapeltje uit je navel naar de ruggengraat en sta zo in die neerwaartse hond. En bij die neerwaartse hond kun je rustig worden in je hoofd. Hij is ook goed tegen hoofdpijn, maar je wordt ook rustig in je hoofd. Er is even helemaal niets, dus kijk of je wat vrede kunt ervaren terwijl je in deze houding staat. Adem je rustig in en breng je je rechtervoet omhoog en breng je de knie wat naar de handen. Oh, dit is een rompoefening. Je moet even stevigheid. Span die buik aan, die armen. Te zwaar, zet hem gerust weer terug. Adem in, zet hem weer terug. En breng nu je linkerbeen omhoog en doe hetzelfde. Hier moet je romp zich aanspannen, die buik aanspannen. Adem in, zet hem terug en duw jezelf weer neerwaarts.
Adem rustig in, kijk naar die handen, zet je knieën neer. En breng dan je knieën wat wijder. Voor de wijde gebedshouding breng je billen naar achteren. Zet je handen maar wijd neer. En als je het prettig vindt, leg je zo je voorhoofd op de mat. Misschien vind je dat niet prettig, kun je je handen op elkaar doen. Of een kussen onder je hoofd of een kussen onder je billen. Maar kijk of je helemaal kunt ontspannen in die gebedshouding. Voel maar even hoe het is in jou. Hoe is het op dit moment in jouw lichaam? Hoe is het op dit moment in je hoofd? Hoe is het op dit moment in je hart? Hoe is het op dit moment in je buik? Kun je zo van je stuit naar je kruin en van je kruin naar je stuit ademen? En helemaal bewust zijn. En zo kom jij in vrede bij jezelf. Eigenlijk heb je eerst de maan gegroet. Met de halve maan serie. Dan heb je de boom gedaan. Dan groet je eigenlijk als ware de aarde waarin jij stevig mag staan en geworteld zijn. De halve cirkel. Waarbij je in en uitademt en bewust bent van jouw plek op aarde. Vervolgens de neerwaartse rond, die nederigheid betekent. En in die nederigheid vind jij de vrede in deze gebedshouding. Voel de nederigheid. Wees in deze houding. En adem je rustig in, breng je handen wat dichterbij, breng jezelf omhoog. Breng je voeten opzij en kom zitten en strek je benen maar naar voren. Duw even die hakken uit en die tenen naar je toe. Ik noem dat altijd actieve benen. Maak een rechte rug. Misschien moet je even zo wat op die zitpotjes verschuiven. En breng dan je armen omhoog, zo langs je oren. Hand naar boven uitgerekt, voel dat maar zo langs je oren. Adem zo in deze houding. En adem je rustig in en op uitademing breng je zo je handen naar beneden. Breng ze aan de binnenkant van je knie en spreid zo je benen. En dan adem je rustig in en breng je armen omhoog. Strengel die duimen maar ineen. Maak een rechte rug. Adem rustig in en draai dan naar links. Kijk naar je grote teen.
Zie je grote teen en adem zo rustig door. En adem je rustig in, kom in het midden en op een uitademing draai je naar rechts en zie je rechts de grote teen. Adem je rustig in en kom je in het midden. En adem je rustig in en op een uitademing breng je handen naar beneden. Voel maar even, misschien kun je je tenen pakken. Maar als dat niet lukt, pak dan gewoon je schenen mee. Dat is niet erg. En adem je rustig in en dan breng je je linkerarm omhoog. Kijk naar je linkerhand en breng hem maar naar buiten. Open je schouder. Adem zo rustig door in die geopende schouder met die draaiing in je lichaam. En adem je rustig in en breng je arm weer terug en breng je hoofd weer in het midden. Breng je rechterhand omhoog. Adem in en breng hem maar naar achteren. Adem zo rustig door. En adem je rustig in, breng je hand terug, breng jezelf weer in het midden. En laat dan je handen weer op je schenen komen en breng jezelf zo langzaam terug. En dan pak je je linkervoet en je rechtervoet en die zet je tegen elkaar aan. Nu mag je zelf weten of je ze heel ver uit van je vandaan of meer naar je toe, voor de vlin. En vlinder dan maar even met je been. Dan laat je ze stil. Voor sommigen is dit niet zo'n fijne oefening. Je mag ze altijd wat terugbrengen. En als je niet mee wil in de beweging, breng dan gewoon kussens onder je knieën, zodat ze ondersteund worden. Wil je mee in de beweging, ga dan mee. We ademen in, we gaan naar rechts. En we ademen uit naar links. In naar rechts. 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 Uit naar links. Kom in het midden. Ga nu in naar links en uit naar rechts. Want een uitademing ontspant. Dus daarom heeft het ook altijd zin om een oefening anders om te doen, omdat je dan de andere kant ontspant. Of een ander gedeelte. En zo kom je rustig in het midden. Breng dan langzaam je handen weer zo aan de buitenkant van je knieën. Breng je knieën weer bij elkaar, strek je benen en schud even lekker uit. Dan gaan we naar de hoofdkniebuiging. Je ademt rustig in. Je brengt je linker of je rechter enkel naar je linkerbeen. Dan breng je zo je handen aan de zijkant van het gestrekte been. We houden lengte in de borst. Dat betekent dat we eerst naar voren kijken. Dus je ademt in en je brengt jezelf naar voren. Dan adem je rustig door. Voel even en wen even aan die strekking aan je achterkant van je gestrekte been. En adem je rustig in en op een uitademing buig je naar beneden. En voel die rekking. Aan de linkerkant heeft de buik geen ruimte. Kijk of je hem uit kunt ademen. En adem je rustig in en dan breng je langzaam je armen weer terug.
Strek je beide benen, schud weer even lekker. En zo adem je rustig in en dan breng je je linkervoet tegen je rechterbeen. En zet zo je handen aan de zijkant van het gestrekte been. Adem rustig in, hou lengte in de borst, kijk naar voren, kom naar voren. Voel eerst die intense strekking. Je kunt trouwens ook altijd je linkerbeen iets minder naar binnen brengen, als je dat prettiger vindt. Adem rustig in en op een uitademing zak je naar beneden. Voel nu ook aan de rechterkant dat er geen ruimte is en dat je rug, nieren en blaas goed worden beademd. Adem de weerstand maar rustig uit en bemerk dat je op elke uitademing een stukje dieper in de houding komt. En adem je rustig in en dan breng je jezelf langzaam terug omhoog. Strek beide benen uit en schud maar even. En dan zo je voeten opzij en duw jezelf maar op de knieën en kom naar het begin van de mat. En kom zo even op je voeten. En adem je rustig in en dan breng je je handen zo naar voren en breng je jezelf weer in die gebedshouding. Vanuit hier breng je je billen omhoog en kom je in de puppy pose. Dan zak lekker door met die bovenrug. Smeltend hart. Het is ook fijn om nu even met je aandacht bij je hart te zijn. En laat zo je handen staan, adem in en op een uitademing breng je jezelf naar voren. En als eerste raak je bovenbenen de mat en je buik. En dan je borst. En dan leg je je handen ietsjes terug. We gaan naar de cobra. De dikke tenen raken elkaar. Je ellebogen wijzen naar buiten. Wat je nu doet, je ademt rustig in. En je komt op zo'n beginpositie. Je kijkt naar voren. En adem je rustig in. Je merkt dat je borst nog wat naar voren komt. Je kijkt mee omhoog. En je ademt uit. Je brengt je weer naar die beginpositie. Je ademt in. Alleen die bovenrug bewegen. Ademt uit. Je ademt in. Je ademt uit. Je ademt in. Je ademt uit. Je ademt in, je ademt uit. Laatste keer, je ademt in en je ademt uit. Je legt jezelf langzaam neer. Leg zo je handen op elkaar en je hoofd op je handen. En voel maar even hoe het voelt, zo in die bovenrug. Rustig in en dan breng je je voorhoofd op de mat en je brengt één voor één je armen naar je lichaam. Je dikke tenen raken elkaar aan. We gaan naar de halve springhaan. Dus maak vuisten van je handen met de duim eromheen. Je kin is wat naar de borst zodat er ruimte is bij de neus. Wat je nu doet, je duwt je vuisten, je armen, je voorhoofd, je borst, je buik en je rechterbeen stevig in de mat. Het is alsof jij een afdruk achterlaat in de grond. Adem dan in, breng de aandacht naar je linkerbeen. Breng je linkerbeen maar omhoog. En adem zo rustig door terwijl jij je hele lichaam in de grond duwt. Adem zo rustig door. En adem je in. En op een uitademing leg je langzaam je lichaam weer neer. Ontspan je handen
Dan doen we de andere kant. Maak weer vuisten. En duw je vuisten, je voorhoofd, je borst, je buik en je linkerbeen nu stevig in de mat. Het is alsof jij een afdruk achterlaat. Adem in en breng je rechterbeen maar omhoog. En adem je rustig in. En op een uitademing leg je langzaam je rechterbeen neer. Ontspan je handen. En leg je hoofd dan op je favoriete wang. Trek je ellebogen maar iets in en leg jezelf zo lekker op je buik. Voel maar even na. Hoe voelt je lichaam zich op dit moment? Voel je misschien ergens wat spanning? Misschien wel een pijntje? Of iets wat niet helemaal lekker zit? Adem er maar liefdevol naartoe. En adem je rustig in. Breng zo je handen op schouderhoogte. Je ellebogen wijzen naar buiten. Je brengt je voorhoofd naar de mat. Dan duw je jezelf omhoog. Op je knieën. Breng dan je voeten opzij en kom zitten. Strek je benen maar uit. En kom dan zo. Hier lig ik, hoor even geen muziek meer. Ik vraag me ook af of jullie het überhaupt horen. Ik zal even kijken waarom ik het niet meer hoor. Je handen op de bovenbenen, je kin is op de borst. En je legt jezelf nu langzaam neer. En voel maar even hoe jouw lichaam de mat raakt, je twee punten in je schouders, de punten in je heupen, twee hakken, misschien je handen. En we gaan naar de omgekeerde houding, of nee, naar de kniedraai, de omgekeerde houding en de heupen. Je kunt deze serie maken wat je wil. Misschien vind je de omgekeerde houding helemaal niet fijn. Dan kun je alleen je benen omhoog doen. Of wil je alleen de knie draaien met de heup opheffen en dan de savasana. Het maakt niet uit hoe jij je les afsluit. Doe het op een manier die bij jou past. Maar adem rustig in. Breng de armen loodrecht op het lichaam en leg ze boven je hoofd neer. En trek dan de ellebogen in, zodat je ellebogen op schouderhoogte zijn. Zet dan je voeten op de plaats van de knieën. Duw dan je onderrug even in de mat. En breng de knieën maar naar de rug. En adem je rustig in en breng dan je knieën naar rechts en je hoofd naar links. En adem zo in die draaiing van je lichaam. Misschien voel je dat zo in dat schouderblad. Probeer maar naartoe te ademen. Probeer je linker schouder op de grond te houden. En adem je rustig in, breng die knieën in het midden en wissel van kant. Breng de knieën naar links en je hoofd naar rechts.
adem je rustig in en breng de knieën weer in het midden. Dan mag je je benen omhoog brengen. Zo mag je blijven, maar je mag ook mee naar de omgekeerde houding. Breng dan je armen weer naast je lichaam. En duw dan zo je heupen omhoog. Zet je handen neer en kom zo in die omgekeerde houding. Adem rustig door in de buik, adem bij het heilig. En adem je rustig in, breng je arm, benen naar achteren, de armen weer achter je lichaam op de grond. En rol dan rustig, wervel voor wervel af. Laat langzaam je benen zakken. En breng dan nog die voeten op de plaats van de knieën. Adem dan rustig in. En eventueel je armen onder je lichaam, dat hoeft overigens niet, maar dan maak je er een brug van. En anders doe je er gewoon de heup op. Maar als je wil, breng die pillen maar zo hoog mogelijk. Adem zo rustig door. Adem in de buik. Je heupen worden als een magneet omhoog getrokken. Dan leg ik als allereerste die schouderbladen neer. En vanuit daar adem ik uit en kan ik voelen dat elke wervel de grond raakt. Kantel iets je bekken, zodat ook die onderste wervels de grond raken. En dan ligt die hele rug op de grond. Dan strek ik rustig de benen één voor één uit. En dan kom ik liggen in Savasana. Mijn handpalmen omhoog, de kin is iets in. Ik hoef alleen maar mijn gezicht te ontspannen en mijn adem gewaar te zijn. Alleen maar bewust zijn en alleen maar de adem. Kijk of je dat kunt voelen. En adem je rustig in en dan mag je in een houding komen liggen die voor jou goed voelt voor de eindmeditatie. Maak het jezelf comfortabel. Eventueel het licht wat uit. Ik weet niet of jullie me dan nog kunnen zien. Dan krijg je alvast een beetje een sfeertje. Kom ik niet zo heel erg helder meer over. Doe weer even lekker je sokken aan. Maak het jezelf weer net zoals net zo comfortabel mogelijk. Zodat ik je mee kan nemen. Adem even heel rustig in en uit en kijk even of je goed ligt. Of je nog wat wil aanpassen. En ik neem jullie mee naar meditatie die heet Vrede op Aarde. Hoe toepasselijk zo vlak voor de kerst.
Zo nu en dan is het goed om even diep adem te halen en jezelf toe te staan gewoon te zijn. Geen haast. Niet rennen. Geen moeten. Niet duwen. Niets. Alleen zijn is voldoende. Een paar keer diep ademhalen. Bedankt voor het leven en alles wat er is, zoals het is. Je hart en je buik vullen met liefde. Je ziel. Alles is al goed, zoals het is. Vrede. Het lijkt alsof we ver af zijn van verbroedering en vrede. Zeker in deze tijd zijn we vaak geneigd meer aandacht te schenken aan de verschillen dan aan de overeenkomsten tussen mensen, groeperingen, landen of religies. In deze overgangstijd naar het Aquarius-tijdperk zien we dat polarisatie juist toeneemt. Polarisatie is gebaseerd op angst. Angst dat er niet genoeg is voor iedereen. Angst voor onderdrukking. Angst dat er niet genoeg ruimte is om onszelf te kunnen zijn. En dat we niet meer kunnen leven in overeenstemming met onze innerlijke waarden. Het is dan ook een grote uitdaging om deze angst los te kunnen laten. Door in te gaan zien dat er genoeg is voor iedereen. Dat je geen gelijk hoeft te hebben met betrekking tot je eigen normen en waarden. Dat alle groepen uit verschillende culturen, rassen en religies bestaansrecht hebben. Vrede staat of valt met anderen te kunnen accepteren zoals ze zijn. En in hun eigen waarde te kunnen laten. Dan kunnen we ook onszelf contact blijven houden met onze innerlijke waarde, onze essentie, met ons eigen hart. We hoeven geen strijd met elkaar aan te gaan om elkaars normen en waarden te weerleggen. Want uiteindelijk zijn we allemaal op zoek naar dezelfde dingen. Liefde, verbinding, acceptatie, waardering en bestaansrecht. Er is in principe ruimte genoeg om dit naast elkaar te laten bestaan. In de dialoog kunnen we elkaar beter leren kennen en kunnen we elkaar verstaan. Verschillen kunnen ook een bron van inspiratie zijn en ons verder brengen in het openen van ons hart. Ons onderlinge verschillen weerspiegelen in wezen de verschillende aspecten van God in de dualiteit op aarde. De toenemende polarisatie is een gevolg van het groeien van het bewustzijn van de mensen. Als het licht, dus het bewustzijn, toeneemt, nemen de donkere krachten, het onbewustzijn en de angst, evenredig toe in de dualiteit. Een noodzakelijke periode in de evolutie van de mensheid en deze planeet. Oude structuren van macht en ego-gecentreerd bewustzijn zijn hun kracht aan het verliezen, ook al lijkt dat niet altijd zo te zijn. Toch herrijst ook gelijktijdig een nieuwe samenleving,
een nieuwe vorm van zijn dat gebaseerd is op broederschap en op de waarden van het hart. Dat maakt het niet makkelijker of de gevolgen ervan op menselijk niveau minder erg. Het kan wel een breder perspectief geven en ook een bemoediging zijn om het niet op te geven en niet mee te gaan in de gevoelens van angst en machteloosheid. In contact blijvend met ons eigen hart zijn we ook in staat om van binnenuit een oplossing te vinden voor onze eigen dilemma's in de dualiteit. Om ons bewustzijn te worden van onze innerlijke waarden en onze eigen unieke missie in deze wereld te realiseren. Wat zijn onze echte waarden, verbonden met onze hart en ziel? Kunnen we deze leven en vormgeven in deze verwarrende overgangstijd naar het Aquarius-tijdperk? Vragen om bij stil te staan in deze kersttijd. Kunnen we elkaar bestaansrecht gunnen en toch ook onszelf blijven? Als we elkaar hierin kunnen vinden en vrede in onszelf vestigen, dragen we ook bij aan verbroedering en vrede op aarde. Dus adem deze verbroedering, deze liefde, deze vrede in en uit. Adem licht in en adem licht uit. Adem vrede in en adem vrede uit. Steeds meer verbroedering. Steeds meer verbinding. Steeds meer eenheid. Adem licht in en adem licht uit. Vrede in en vrede uit. Steeds meer vrede, steeds meer rust, steeds meer kalmte. Adem licht in en adem licht uit. Adem vrede in, adem vrede uit. Voel de liefde maar stromen in jou. Met elke inademing, met elke uitademing, ben jij liefde.
zo ben jij je bewust dat jij vrede kunt zijn als jij daarvoor kiest. Dus kies voor verbroedering, kies voor verbinding en kies voor liefde. Zo mag jij zijn. Zijn bij wie jij bent. En dan mag je weer heel bewust worden dat je hier ligt in de ruimte waar je ligt. En ik had jullie beloofd om nog een kaart te trekken, dus rek je even uit. En terwijl jij wakker wordt en komt zitten, zal ik een mooie kaart trekken uit de fluisteringen van de liefde. En die zal jullie een boodschap geven voor de kerst. Nou, er viel er één uit en ik doe altijd een kaart die eruit valt, want dat is dan de kaart wat ik jullie mag vertellen. Nou ja, het is wel mooi, want het is een mooie afbeelding met een soort van grot. En als je door de grot gaat, zijn er kleuren, is de zon die je aankijkt, is er een elf die het pad verlicht, vogels. Eigenlijk een hele mooie kaart op weg naar jouw licht. Nou ja, en ik zei het al, kies voor verbroedering, kies voor vrede. En de boodschap op deze kaart is terug naar wat je lief hebt. Bepaal wat je echt wilt. Je hebt altijd de mogelijkheid te veranderen. Je hoeft niet vast te zitten. Maak je persoonlijke balans op en ontdek waar je je van je levenspad bent afgedwaald. Bepaal wat je moet doen om terug te keren naar jezelf. Ja, om terug te keren naar die vrede, die liefde en het licht. In plaats van maar bezig te zijn met waar je ook mee bezig bent. Nou, een hele mooie kaart en een hele mooie boodschap voor een hele fijne kerst. Ik wens jullie allemaal hele fijne kerstdagen. Maak mooie herinneringen met je familie, je gezin, met wie je ook bent. Verspreid de liefde, de licht en de vrede. Dank jullie wel. Mijn hart groet jullie hart in vrede. Namaste.